allora gira, colce. Ecco, kendi hayvan. Accende een John. De enige nacht John eraf voelt. Hij moest een reactie. Yeah, right. Ja. Op mijn leeftijd vergeet ik soms wel een keer dingen dat hij wil zeggen. Dat is zo erg belangrijk. You can be the prince and I can be a princess. You can be the sweet tooth, I can be the dentist. You can be the shoe